Klik hier om je gratis te abonneren op Nookie. Hey, hallo lieve kinderen van het Wildlife Film Festival Rotterdam. Ik ben Nookie het gelukshondje. Houden jullie ook zoveel van dieren? Ik wel. Ik wil jullie meenemen naar een plek waar heel veel verschillende dieren zijn. Kippen, geiten, paarden. Weten jullie al waar we naartoe gaan? We gaan naar de boerderij. Kom je mee? Een boerderij, het is er altijd feest. Zijn er dan ook koeien bij? Ja, die doen ook mee. Met een boe-boe hier en een boe-boe daar. Hier een boe, daar een boe, overal een boe-boe. Loekie heeft een boerderij, het is er altijd feest. Loekie heeft een boerderij, het is er altijd feest. Zijn er dan ook varkens bij? Ja, die doen ook mee. Met een knor knor hier en een knor knor daar. Hier een knor, daar een knor, overal een knor knor. Loekie heeft een boerderij, het is er altijd feest. Loekie heeft een boerderij, het is er altijd feest. Zijn er dan ook kuikens bij? Ja, die doen ook mee. Met een piep piep hier en een piep piep daar. Hier een piep, daar een piep, overal een piep piep. Loekie heeft een boerderij, het is er altijd feest. Loekie heeft een boerderij, het is er altijd feest. Zijn er dan ook paarden bij? Ja, die doen ook mee. Met een hinnik hier en een hinnik daar. Hinnik hier, hinnik daar, overal een hinnik. Loekie heeft een boerderij, het is er altijd feest. Loekie heeft een boerderij, het is er altijd feest. Zijn er dan ook schaapjes bij? Ja, die doen ook mee. Met een bebe hier en een bebe daar. Hier een bebe, daar een bebe, overal een bebe. Loekie heeft een boerderij, het is er altijd feest. Ik hoop dat jullie allemaal hebben meegezongen. Laten we eens verder kijken wat er op de boerderij gebeurt. Hey, kijk, daar is een varken. Hey, waar ga je heen? Oh, ik zie het al. Jij wil lekker drinken. Ho, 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 één tegelijk. Ah, kijk dat geitje eens. Hij is hooi aan het eten. Ja, help hem maar even hoor. Dat vindt hij lekker. Oh, dat zijn veel dieren.
leuk, hè, op de boerderij? Heel ver hier vandaan in China wonen van die lieve, schattige pandaberen. Ik heb nog wel eens een avontuur meegemaakt met een panda. Maar die was in het begin niet zo lief, hoor. Kijk maar mee. Nookie en de mopperpanda. Kennen jullie panda al? Panda is nieuw in het dorp. Wat iedereen opvalt, is dat hij altijd zo aan het mopperen is. Hij moppert zoveel dat alles om hem heen grijs wordt. Hallo panda, waarom mopper jij zoveel? Vraagt Nookie. Mopper de mopper. Ik mopper omdat ik me gewoon mopperig voel. Dat is raar, denkt Nookie. Hoe kan zo'n mooie panda nou zomaar mopperig zijn? Nookie heeft een plan. Hij wil samen met zijn vriendjes panda minder laten mopperen. Aan het einde van de dag moet panda een grote glimlach op zijn gezichtje hebben. Wauw, panda! Met je zwarte oog lijk je op een coole piraat, zegt Jenny. Mopper de mopper! Panda's horen altijd 2 zwarte ogen te hebben en niet 1. Panda verbergt snel zijn gezichtje achter zijn pootjes. Nou, ik vind je juist speciaal door je oog, zegt Jenny. Misschien is 1 zwart oog inderdaad wel heel speciaal. Hij sluit zijn oogjes en fantaseert dat hij een stoere piraat is. Panda voelt zich blij, maar hij durft het nog niet te laten zien. Ruik eens aan deze mooie bloemen, zegt Nookie. Mopper de mopper, ik vind de bloemen stinken. Nee, hè? Panda ruikt toch stiekem aan de bloemen. Het ruikt lekker. Wil je een lekker koekje proeven? Vraagt Richie. Mopper de mopper, ik lust geen koekjes. Hij geeft Panda 1 van zijn lekkere koekjes. Panda neemt het koekje voorzichtig aan. Hij knabbelt een klein stukje van het koekje af. Yummy. Wauw, wat is dit lekker. Richie en Panda eten hun buikjes vol met koekjes. Yummy. Wil je touwtje springen? Vraagt Okie. Mopper de mopper. Ik kan niet springen, want mijn buikje is te groot, zegt Panda verdrietig. Probeer het eens. Touwtje springen is echt leuk. Panda begint te springen. Hij wist niet dat hij zo goed zou zijn. Hij giechelt het uit van plezier. Het is Nookie en zijn vriendjes gelukt. Ze hebben een grote glimlach op Panda's gezichtje getoverd. Hij heeft vandaag geleerd om te genieten van het leven. Nookie, wat ben je toch een gelukshondje. Volgende keer gaan we weer een verhaaltje van Nookie lezen. Zeg maar dag! Dag! Nookie! Wat ik ook altijd zo leuk vind op de boerderij, is knuffelen met schaapjes. Hey! Ik ken een liedje over schaapjes die witte wol hebben. Ken je dat liedje ook? Zing dan gezellig mee! Schaapje, schaapje, heb je witte wol? Ja, baas, 3 zakken vol. 1 voor de meester en 1 voor de vrouw.
één voor het kindje dat bibbert van de kou. Schaapje, schaapje, heb je witte wol? Ja baas, drie zakken vol. Schaapje, schaapje, heb je witte wol? Ja baas, drie zakken vol. Eén voor de meester en één voor de vrouw. Eén voor het kindje dat bibbert van de kou. Schaapje, schaapje, heb je witte wol? Ja baas, drie zakken vol. Ik vond het heel erg leuk om het met jullie over de dieren te hebben. De volgende keer gaan we het weer over hele andere dieren hebben. Zijn jullie er dan ook weer? Ik hoop het. Tot dan! Dag! Loekie, Loekie, ga je mee, kleine Loekie? Beleef jouw avonturen met ons allemaal. Loekie, Loekie, geluks wordt je Loekie. Samen met jouw vriendjes weer een nieuw verhaal. Danny houdt van strikjes en Itchy houdt van koek. Okie en Mimi zijn gezellig op bezoek. Loekie, Loekie, ga je mee?